Goedemorgen, goedemiddag. We zijn alles maar een sweet odi. Welkom. We spelen grond tapude. Sinds je nasrana man, we die wan gra welkom kona in sei. Tide us don jaso. En we zitten kus don na je sisuma de in beeld. Nou biggie missie. Ja. En dan ook toe we taki Odi. Uw naam is? Meneer Sichlin. Sichlin. Sichlin en Mitrona Chakot, maar mijn papa ben de Warkas. Oké, we gaan zeggen mevrouw Chakot. Ja. Ja, mevrouw Chakot. Dat de naam mevrouw Chakot. Maar mevrouw Chakot is nou een zomaar vrouw. Een vrouw die doet onderwijs, ligt voor Oejere. 41 jaar onderwijs. En daarnaast ook toe bij doe in huisvleit toe kan karen, no? Huisvleit. Dus dat we neki mevrouw Chakot deel de ervaring van mee. Want hoeveel taki te was maar in de Libi en ik kom ervaringen mee dan abon dat hij delen mee waardoor trouwen kan leren eruit maar ook toe trouwen kan geraak geïnspireerd voor doe sa eieren. Dus met die mevrouw Chakot welkom en if mevrouw Chakot kan met me bekend zo maar naar mevrouw Chakot en mevrouw Chakot achtergrond. Mina Sichlin, mi pa bene Warkas, dan mi trouw Chakot. Mi ap tukching, wan boy na nga wan meisje en mi ap 3 gram ching. Mi de onderwijzeres. Later mi go studeer moro para da mi trouw leraar. Dus nu mi be aba diploma pedagoog. En na nga papira dis mi roko tapu aan kweekschool. En totaal met de 41 jaar in het onderwijs. Nu mi op pensioen natuurlijk, want intussen mi tap 80 jaar. Maar 80 jaar in een probeer, hoe tegen me dat mi ouro. Absoluut niet. Kan hem no malong of jompo, maar mi anu eroko. En de sani sa mi anu edu, na vul aan sa lampi negini. En makkelijk me vullen aan, want me lukulom toe. Ik kijk hier overal, ik zie daar appels liggen, ik zie ananas, ik zie marcousa, ik zie zuuroranje, ik zie lemmetje. Mi bo gwa Holland wel lezen, dan processa mocha die de vrienden misande dape. Mi taki sapsam, mocha sweet lemon kosa. En sweet lemon, zei iemand tegen me, van dat ik dacht ja, hoe op zout lemty, dan op sweet lemty toe. En me make sweet lemty. Ik dacht, oh, dat is hier voor dat. Dus nu die me make a sweet lemty, me go naar Holland, en me die de vrienden, ik dacht, dit is abif zijn du allemaal een partij. Dus me begin zoeken lemty. Overal vraag ik naar lemmetje. Heel slecht te vinden. Al die lemmetjes bomen zijn oud. Of ze zijn verdord, dus je vindt het moeilijk. Maar ik vind, en ik maak de sweet lemon en ik stuur het weg. Ik verdien daardoor extra geld. Maar dat is wanosari, shuru, me meki stro. En als shuru, ik gros zo makkelijk, if je abwan to petjes, af je dentro weer. Maar als ik zie zei mo, je ab shuru, je meki sweet stro en je drinkt en alles maar je om je drinkt. Zo moest doen nu, na des chief uno, en na trobi if na jongens of meisjes. Want de jongens voor me eroko toe, want de moest go take de lemchi. De moest chaden kom, de moest jep mi wasi, de moest jep mi leggen. Om wat te verdienen. En altijd vragen ze, oh maar hoeveel is de rente? Ik zeg nee, we hebben het niet over rente, we hebben het over procenten. Dus je krijgt een deelprocent wanneer ik heb verkocht. En zo gaan we door. En dat doen we al jaren. En het lukt wel aardig. Waardoor deze jongens altijd hun zakgeld in hun zak hebben. Ik heb ze alleen maar erop gewezen. Hé, Sapphire ja money uit.
Want geld komt niet van de lucht. Jij moet het in de grond gaan zoeken. Dus jullie moeten gaan planten. Maar overigens, welke jongens hebt u het over? Mijn kleinzoon. Oh, kleinkinderen. Mijn kleinkinderen. Ja. Daarover heb ik het. En ik zeg, dan moeten jullie gaan planten. Wat kunnen we planten? Ik zeg, ja, ik is dat makkelijk. Pontaya. Togo baya pontaya woyo wetjes buba, pot den buba to. Met den buba tromblad. En wanneer die pontaya er is, dan koop ik bij jullie. De lafu de tak oma no pai, ik heb nog een pai. En ik betaal ze wanneer ze die pontaya aan mij hebben geleverd, want ze hebben gewerkt. Dus die plantjes. Die plantjes. Dan gaan we ze planten en wanneer ze tire hebben gegeven, dan krijg je ook het geld. Wat kost een kilo? Want deze jongens zijn jongens van een telefoon. Alles gaan ze berekenen. Hoeveel procent heb je gemaakt, oma enzovoort. Maar dat maakt niet uit. Het gaat erom dat je iets moet doen dat dicht bij je hand is en die je makkelijk kunt planten. Ja. Wat ik ze ook heb geleerd, plantjes maken. Tegenwoordig is er een grote vraag naar palmen. Elke palmenpit in een klein bakje. Er zijn zoveel yoghurtbakken die rondslingeren hier en daar. Neem het, doe een beetje zand en het groeit. Alles groeit in Suriname. Het enige dat niet in Suriname groeit is de wind. Ja. Want dat hebben we niet in de hand. Maar het gaat erom dat je in dit land zoveel mogelijk dingen kan doen. Appels, stoven, sinaasappel, sap maken. Waarom moet je een fles, een liter sop gaan kopen van 90 gulden? Terwijl je met een paar appels een beetje stroop kan maken. En waarom moet je die churu niet nemen en tot een stroopje maken? Doe hem lekker in een fles en doe het in de koelkast. Dan ga je zelf zien hoe makkelijk het gaat om aan wat geld te verdienen. Verkoop aan je vriendinnen en aan je vriendjes. Dan ga je zelf zien dat het makkelijker wordt dan elders te hangen. Want wat we in Suriname hebben is de natuur geeft ons. Maar je moet het ontvangen. Als je het niet accepteert, dan ben jij uitgeschakeld. En zo heb ik laatst, kwam ik ergens langs en ik zag langs een schutting een paar haakjes dingen liggen. En ik zeg, mevrouw, wat doe je ermee? Ik dacht, nou, mijn kap den dadelijk trouwen. Ik dacht, mevrouw, is sap sa je kap trouwen. Nou, sanisa o jepi na je bloeddruk. Atru no. Atak da samos. Dam sorry, sam. Dum tak je pietje. Maar over welke plant heeft u het? We hebben het over die stropopo. Oh, die boesropopo. Die boesropopo die langs je schutting Ja. zo groeit. Mitak je was een mooie angena want te meka drie dat tak angana te adri de go kot de poten wan saka de alamante je drink. Atak tru da so voor tablet me drink. Mitak abo mevrouw. Dat op sawan de bakaf actie van wakatak mevrouw. Mi heer bier te drink stropopo birino. Wat een gemak is dat in dit land om te verwerven als je het maar wil. En dan gaan we nog verder. Een meisje kwam bij me en vroeg me, juf, ik heb het zo moeilijk, ik weet niet wat ik moet doen. Ik ga niet meer op school komen. Ik zeg, no boy, zei de, ik heb geen busgeld. Ik dacht, mooi maar die 1 kilo blauw, 1 pond sucro en die baby exie, want die exie de horen weer lekker. En dan meer die je bij die meer. Atak dat wat moet ik doen? Ik dacht dat moleri met pannenkoeken. En ze heeft geleerd om die pannenkoeken te maken. Ik dacht dat je dat samen doet. En ik dacht je chako in een papiera. Dat je accident trouwens de wanneer pannenkoeken dat je paaien. Wel. Ongelooflijk. Dat meisje heeft zoveel pannenkoeken leren maken of kunnen maken en verkopen aan de anderen. Dat ze later op een brommer op school kwam en iedereen keek rond. Ja, zegt dat ben je naar bromfiets. Dat is misrecht bij. Oh, op die manier moet je proberen om aan wat geld te komen. Op een eerlijke, maar knappe manier. Je moet anderen niet lastigvallen, maar wel aan de juiste mensen vertellen wat je graag kan doen om wat te verdienen. We noemen er nog steeds pannenkoekjes in, wanneer we bekend willen maken over wie het hebben. En een paar zitten in Nederland en ze bellen me op, je,
hoe gaat het? Ik zeg, ai go, je je pannenkoek eten. Ik dacht, ai, wat je bedoelt? Ik dacht, pannenkoek zijn een foto die maar driepje. Ik dacht, dat is goed. En ze bakt nog steeds pannenkoeken. Wat een bravo voor zo'n student. Ja. Dat ze het heeft gehaald door iets te doen. Ga maar even bij jezelf naar wat kan ik doen om aan middelen te komen. Dan ga je zelf merken hoe makkelijk het gaat. Nu heb ik sweet lemon. Ik heb een appel. Hoe noem je dat weer? Gestoofde appel. Ja. Ik maak ook gember als je maar bestelt. Wat ik niet meer doe is koekbakken omdat ik te lang moet staan. Ja. Dus lang staan hebben we weggelaten. En ik heb plantjes, heel veel plantjes. Als je maar wilt, moet je even bellen en dan kom je kijken wat je wilt. Niet te duur, maar Dus, wel betalen. dus verschillende plantjes. Verschillende plantjes. Dus heb ik. palmen. Palmen, orchideeën, hoe heet deze? Die naam ben ik niet vergeten. Ja, maar in ieder geval sierplanten. Sierplanten, die zijn er allemaal te koop. Je moet het alleen maar zeggen en nakijken van wil ik het wel of wil ik het niet. Op die Ja. manier zijn we dus bezig om wat te verdienen. Maar jij kan het ook. Ja. Heel eenvoudig. Want ik zie, die ruimte is echt niet zo groot. Nee. Maar Is en rondom mijn huis. ja, maar het is Dan ben ik bezig. een mooie omgeving, want het is groen. Het is groen en het maakt je helemaal gezond. Ja. Je moet alleen maar willen om het te doen. En je hoeft niet na te gaan om zakken zwarte aarde te gaan kopen. Ja. Nee, je kan zelf je grond maken. Ja. Door alle keukenvuil van bananenschillen, pompelmoesschillen, allemaal verzamelen in een emmer en af en toe vochtig maken en de andere bladeren ertoe voegen. Dan heb je je eigen potgrond. Dus compost. Compost. Je maakt je compost zelf en je gaat je plantjes verkopen. En vergis je niet, hoor, sommige plantjes zijn 150 gulden en 500 gulden die je kan krijgen als ze dus één Maar liter kijk bijvoorbeeld, ik zie een palm hier. Wat zou zo'n palm kosten? Nou, deze palm zeker 1000 gulden. Wauw. Zonder emmer. Met emmer is een andere prijs erbij. En zo heb ik verschillende plantjes die je dus allemaal kunt krijgen. Als je maar zegt wat je wilt, Ja, maar je moet het wel kunnen betalen Kijk. wat het heeft gekost. kijk zo'n palm Ja. van 1000. Ja, is al 1000 gulden. Is Maar een, vergis is je een, niet, hij is al 3 jaar oud. ja, is een vrouw met ervaring. Ja. Dus anotego was aan zomaar. Nee, echt niet. Ja. Oké, we gaan verder, maar hij vertelt alles wat hij zo doet. Maar van waar die inspiratie? Die inspiratie komt vanuit mijn werk. Eén. Ik vond dat de jonge vrouwen altijd gingen klagen dat ze geen geld hebben. En om aan geld te komen moet je niet gaan bedelen. Je moet je diensten aanbieden. En als je je diensten aanbiedt, dan kan je wel wat verdienen. Ja. En als we dat doen, dan ga je zelf merken dat je stimulans krijgt vanuit jezelf om verder te gaan. En je moet je niet vergissen, wat je denkt soms, ik kan het niet, terwijl jij de persoon bent die het wel kan, maar je hebt niet geprobeerd. Ik heb laatst een dame horen klagen van aardappel, hoe noemen ze het weer? Aardappelpuree. Mam na aardappel. Mitak maluku dape no. Bredebo. Aksi afro efika bij wan bredebo. Mevrouw samo doen na bredebo. Mitak vrouw efinya wan bredebo salade. Nooit more je bij aardappel. Chara bredebo como je pipirek. Want dat is een kunst ook. En als je het hebt gebracht, dan gaan we het opkoken. En dan ga jij ervoor zorgen dat het een puree wordt. En tak dan nga samus mekem taki kan meken nga bachaw. Ik kan meken nga bakafisi. Maar ik kan meken ook na kip. Je moet stap wani. En je massa bredebom. Controle puree.
But die chin so botro no mojen. Pot ala supu biri, ala tomati, ala sani saibo buat ikan pot na ini. Dat i puree de ba. Nou, die hebben die vrouw heeft gezegd vanaf toen levert ze Bredebom puree aan mensen die dus een lekkere patat, wij karen patat, maar eigenlijk aan een patat salade. En dat is goedkoper, want hoeveel koop je die Bredebom? Ja. Volgens mij 1,50 of 1,25. Dat je een flinke Bredebom, maar je hebt een mooie schaal salade. Ja. Maar als ik naar u luister, hoe Arki, mevrouw Chacot, per kennis die zich motor. Wel, Ergens geleerd. eigenlijk was mijn moeder altijd bezig, omdat ze 10 kinderen had. Oké. En 10 kinderen om te verzorgen moet je vreselijk knap zijn. Ja, dus ze creatief, maakten van allerlei dingen iets. Want we moesten lekkers hebben. Ja. En ze wilden niet dat we weggingen van het terrein. Ja. Dus ze had altijd iets te bieden. Zo moesten we leren om cassave te rasperen, om een boeien te maken. We moesten leren om de appels schoon te maken, om te confijten. We moesten ook leren om die amandel te stoven. En ook om die awara sap te maken. Men gebruikt awara sap niet zoveel in Suriname, omdat awara een beetje vervelende vrucht is om te schillen. Ja. Maar het is heel makkelijk te schillen als je het maar wilt. En dan ging ze het bij mijn opa in de winkel zetten, want die had een koelkast. Dan gingen we ijsblokjes maken. En die ijsblokjes was voor zondag bedoeld. Maar wat was er? Opa had een winkel en een buurman kwam een keer te attacken los toe aan Zwitsani. En ik hielp opa. Opa tek toe ijsblok die oom Frits. Je weet je, dan toe ijsblok die oom Frits. Oom Frits, ja, mijn oom zit er dat pijfening. En hij vertelde het. En vanaf toen ging ik dan ervoor zorgen dat elke vrijdag ijsblokjes wordt gemaakt in de zaak van opa. En het werd verkocht. En het wordt verkocht. En opa zegt tegen me, je mag het geld hebben. En ik ging het geld sparen. Aan het einde van het jaar kon ik een fiets kopen. Met het geld van ijsblok. Dus je ziet het, op elke andere manier kun je wel geld verdienen. Je hoeft niet specifiek bij iemand te gaan werken. Maar bedenk zelf, wat kan ik doen om aan wat middelen te komen. En begin onder je vrienden. Ze hebben het graag dat ze ergens bij iemand makkelijk en goedkoper iets kunnen kopen dan te gaan zoeken naar hoe heet het, die patatzaken die ze niet kunnen betalen. Ja, ja. En ik ben vergeten om jullie te zeggen dat je met die Bredebom ook frietjes kan maken. Dat is die Nyamsi Bredebom. Die Nyamsi Bredebom. Ja, niet die rondjes, die Nyamsi Bredebom. En op die manier kun je ook wat geld besparen om ervoor te zorgen dat je toch wel wil wat je graag zelf kan doen. En op die manier vind ik dat het wel aardig lukt. Wat ik je ook nog erbij moet vertellen, manja. Ik zie manjes liggen onder de boom en ik zeg, oh my god, was ik nog jong, kon ik het nog gaan oprapen om iets te doen. Maar nu, als je gaat vragen, dan gaan die mensen je allerlei verhaaltjes vertellen en ze doen het toch niet. Neem die manjes, was ze. Je hoeft geen blender te hebben. Laat ze even zacht worden en je kan ze zelf door een zeef laten gaan en je manjesap maken. Oh, dus die manje laat je zacht worden? Ja, die manje moet zacht worden. Ja. Die manje moet geen groene manje zijn. Ja. Het moet een rijpe manje zijn. Dan haal je het door een zeef. Ja. Die hele vrucht ga je flink schuren in die zeef. Ja. En dan komt er vocht uit. Ja. En dat is je sap. Maar manje sap, het zuurt toch? Ja, daarom moet je ervoor zorgen dat je niet te veel maakt. Omdat je anders schimmelpoeder erin gaat zetten. En dat is niet zo gezond. Wat je wel kunt krijgen om die manje niet zuur te laten worden, is zet een paar kruidnagels erin.
als je hem in de koelkast doet. Nagri. Ja. Een paar nagris erin gooien, maar je moet die nagri een beetje met heet water koken. Laat hem even opborrelen en dan gooi je het in die manjesap. Dan kan het 2 dagen thuis blijven. Oh, dus je laat het even opborrelen, dan haal je het eruit. Nee, met water en na. Oh, met water na, oh ja. Maar niet te veel water, hij moet even borrelen om los te komen. Dan heb je manjesap. En manjesap is erg gezond, want je hebt vitamines erin. Heel veel vitamines. Ja, waardoor je geen vitamine-tablet hoeft te gaan kopen. En het is ook goed voor je darmen, want wanneer je ontlasting... Ja, dan is het ontlasting. Ja. En die manjes liggen daar en niemand kijkt naar ze. Ze willen allemaal lemmetje op azijn. Neem lemmetje sap. Liter sap kun je halen uit manjen. Soms zie je ook onder de boom die jamu liggen. En niemand raapt ze op. Van jamu kan je ook sap maken. Je moet het alleen maar goed wassen. Als hij onder de boom is gevallen en je gaat ze oprapen. Was ze goed. Even opwarmen door een zeef en je hebt je drankje. Dan hoef je niet 90 gulden te gaan betalen voor een fles sap. Druivensap uit Amerika en je weet niet hoe ze die druiven hebben geplant. Maar wanneer je die jamu hier opraapt, heeft het geen chemische stoffen in. Waardoor je dus gezond blijft. Dat is het. Maar in het vorige gesprek had hij me gezegd dat we beschikken over machine om die producten te maken. Ja, ik heb wel machines gehad die de producten, maar die machine die ik heb voor de producten zijn geen kleine hoeveelheden. Je moet grote hoeveelheden hebben om door die machine te krijgen. Ja. Dus kilo. Ja. Bijvoorbeeld, ik maakte sucade, maar nu is sucade nergens te krijgen. Ik weet niet wat men ermee doet. Ik bedoel die vruchten. Die vruchten zijn nergens te vinden. Ja. Ik weet niet of die bomen verdord zijn of een of ander schimmel heeft ze verpletterd, ik weet het niet. Maar het gaat erom dat sucade niet te krijgen is. Lemmetje is ook moeilijk te krijgen. Ik heb vernomen, ik weet niet als het waar is, dat Parbo hier alle lemmetjes opkoopt. Oh. Voor zijn fruit. Oh, voor die lemmen en die... Ja, voor zijn drank. Ja, voor zijn drank, waardoor lemmetje heel schaars is. Waardoor je lemmetjesap moeilijk kan maken. Zuuroranje zie je bijna niet meer. Niet meer, ja. Maar er zijn een paar. Maar men gebruikt ze meer voor andere zaken. Bij het baden van mensen enzovoorts. Waardoor je dus weinig van die fruit hebt. Dan heb je nog pampelmoes en grapefruit. Daar kun je dus ook sap van maken. Ja. Wat je ook kan doen, je kan ook verschillende soorten fruit bij elkaar brengen. Manje, birambi, marcousa. Om een punch te maken. Om een punch te maken. Dat hoef je niet te gaan kopen. Je kan het zelf maken met verschillende fruit. Je moet alleen maar voor zorgen dat altijd je fruit goed gewassen is. Omdat we veel vogels hebben die van de ene boom naar de andere boom vliegen. Heb je wel awara sap gedronken? Nee, ik heb wel van gehoord. Maar het is awara. Awara okono? Ja, maar dat is die oko, die moet een paar dagen verzuurd worden. Ja. Maar ik heb het over awara sap, dat is direct die awara schillen in de blender zeven en je hebt je sap. Lekker met ijs, met heel weinig suiker. Nee, ik heb er van gehoord. Ja, en je kan dus nu ook awara op een feestje geven aan een saté-stokje. We noemen het een saté-stokje, maar het is een gewoon stokje waarin men doorsteekt. En dat wordt veel gegeven aan de toeristen die komen. Want toeristen willen wel een awara proeven, maar heeft geen tijd om te gaan trekken met de tafel. Ja. Dus dat is een van de dingen. Maar als je het op een feestje gebruikt, dan wordt je tanden vies. Nee, maar dan kan je het toch slikken. Wat op je tanden komt, moet je slikken en weglikken. Oké. Ja, toch? Ja. Dat ga je niet wegspuwen. Ja. Want je hebt hem gekoud en dan moet je doorslikken. Daar zit die vitamine in. Ja. Maar krijg je geen last daarvan, je darmen? Absoluut niet. Dat willen die darmen hebben.
dat je ze voeding geeft. En awara, daar zit heel veel vitamine. Elke gele vrucht is bijzonder belangrijk voor je darmen. Oké. En je maag. Ja. Omdat er verschillende vet in zit die darmwerking aanbiedt. Aanwakker. Om zijn werk te doen zoals het moet. Okay. En je wordt er ook sterk van en je kleur ook. Je moet kijken naar de binnenlandbewoners. Ja. Heel goed wat een schone huid ze hebben. Oké. Ze hebben bijna geen puistjes en schilfertjes. Ja. Hun huid is altijd mooi gaaf en schoon. Omdat ze dat soort vruchten eten. Oh. Ze eten awara, maripa, obe en nog een andere vrucht, maar die ben ik niet vergeten. Ja. Eten ze veel. Dat is hun voeding. Oké. Maar om toch terug te komen, want we taki over de dingen. Producten zijn die direct te vinden. Tap den jari in een foto in Paranasi. Ik sprak over confeitproducten. Hoe kan je de jongeren? Om confeitenfruit te maken is een proces. Ja. En dat proces begint bij de hygiëne. Ja. Wanneer je dat fruit hebt gehaald, moet je hem goed wassen. Ja. En je moet bepaalde delen van het fruit weghalen. Want dat hoort er niet bij. Je hebt alleen dat vleesgedeelte van die vrucht nodig. Ja. En die ga je opleggen in een goede bak met deksel. Ja. En suiker. Ja. En dan zet je hem weg. Waar moet je hem wegzetten? Gewoon op een geborgen plek. In de zon? Nee, niet in de zon. Gewoon binnen in huis. Ja. In de keukenkast of onder de tafel. Maar het moet goed beschermd zijn. Je moet het goed afdekken. Je mag geen stof aankomen. Ja. Daarom moet je een goede kuip zoeken om hem in te plaatsen. Zodat hij goed dicht is. En dan blijft hij een week staan. En wanneer hij een week heeft blijven staan, dan ga je kijken, dan komt er vocht uit. En dat vocht gebruik ik vaak als azijn om een vis te wassen. Want het is vrij zuur. Oké. En je vraagt je eigenlijk af, hoe komt het? Die vrucht die ik erin heb gezegd was geen sinaasappel of citroen. Het was een appel. En toch is hij zo zuur. Nou, dat is de natuur die heeft dat gedaan. En dan ga je hem stoven. Dan gaat hij weer op vuur met suiker. Oh, dat is hij ready om gestoofd te worden. En het stoven het neemt wel tijd, een uur. En dat kan je met alle producten doen? Met alle appelproducten. Alleen appelproducten? Zoveel mogelijk. Met een birambi, met die roze appel. Manja? Met manja, maar ze mogen dan niet zo rijp zijn. Ze moeten half rijp zijn. Je kan zeggen bijna jeermanja. En dan die lange birambi aan de boom, dat ken je met die Fransman. En die Fransman birambi? Die kan je ook. Maar bij die Fransman birambi moet je hem ontpitten. Want er zijn kleine pitjes aan de binnenkant. Die moet je weghalen. En dan kan je wel confeiten. Het is een proces dat gebaseerd is op gevoel. Je moet gaan samenleven om te kijken, is het nou af of niet? Want als je vuur te laag is, gaat hij lang blijven. Ja. Maar het moet op een bepaalde temperatuur zijn waarop je hem op vuur zet. En dat bepaalt je kooktoestel. Het is moeilijk te zeggen 60 of 70 of 100. Ja, dus het moet niet te snel zijn? Nee, het moet niet op te hoog vuur zijn, maar ook niet op te laag vuur. Oké. Het moet op redelijk vuur zijn. Dus maar dan, want dan nu kan je niet schatten hoe lang of... Nee, want het hangt ook van de vrucht af. Ja. Is de vrucht die je hebt genomen een echt vochtige? Ja. Want soms heb je op bepaalde termijnen dat de vruchten droog zijn en weinig vocht heeft. Ja. Dan kan je dat bepalen wanneer je hem op vuur zet. Van, de apradis ben, mangrip chinso, maar dan is fatu. Dus dan kan ik ze vol op vuur geven. Oké, maar je zei een masra, doordat je zo bezig was, Amasra geïnspireerd en
heb ik bij een grond. En ik heb ook dus ja, toen kan landbouw gedaan. Ja. Hoe is dat gegaan? Kijk, ik was zo bezig. En op een gegeven moment zag mijn man dat ik ruimte nodig had. Want ik had alleen maar potjes en bakjes. Ja. En hij zegt, je maakt het erf een beetje tot een troep. Dus ik ga een stuk land voor je zoeken. Ik zeg, het is goed. En toen heeft hij zijn neus goed laten ruiken. En hij vond een stuk land dat hij kocht. En heeft hem ontbost. En dat hout hebben we verkocht aan iemand die houtschool ging maken. Dus ik had weer wat geld binnen om verder te gaan, de riolering te plaatsen enzovoort. En we zijn begonnen eerst met cassave, dat Ja. is onze voedsel. Ja. Daarna sinaasappel. Daarna Fransman brambi. Daarna die ronde birambi ook, maar die is moeilijk in Paramaribo Te groeien, te opgeven. ja, Te groeien. ja. Je krijgt weinig fruit. Coronie wel, Ja. daar groeit hij goed. Daar groeit hij goed. En we hebben awara-bomen ook. Mensen hebben me gezegd, sinds zo tegen awara-boom ik praat niet, maar ik praat awara-boom. Omdat ik weer op awara-pit. Ja. En ja, daar zijn we begonnen met die 5 vruchten. 5 tot 6 vruchten. Ja. En wanneer mijn pomtaier al rijp was, dan ging ik op een rasper. En dat vond hij een beetje te lang, want dan wanneer kom je slapen, wanneer dat. Dus hij heeft een machine voor me gekocht om die pomtaier te rasperen. Die was nou te klein geworden. Hij heeft een grote machine laten maken door een hele goede kennis van Paranam, die zo een technisch man is, Ja. waardoor je en cassave en kokosnoot en pomtaier. Pomtaier cassave. Ja, die 3. Kon je zo in die rasper gooien, die machine gooien en hij maalt en je vangt op. En ik ben het toen in zakjes gaan zetten, want het werd allemaal te veel. En u had afnemers. Ik had afnemers totdat jonge Kim, ja, die mensen die Bami maakt. Ja. Ik kwam die meneer tegen en ik sprak met hem en hij zei, dat brengt ze voor me. Ik zeg, wat bedoel je met brengt ze voor me? Maak alles netjes af met etiket en lever mij. Ik zeg, maar hoeveel? Hij zegt, alles wat je hebt. Dus alles wat ik... Dus die pomtaier. Pomtaier, cassave, Wow. alles mocht ik voor hem brengen. Het moet alleen maar goed verpakt worden. En hij zegt, maak ook nog blokjes cassave. Ik was maar wanneer eri. Oh, dus die gewone gestaaf hoor? Ja, gewoon cassave schillen en in blokjes maken of in riepjes Ja. of stukjes. Dus geraast, blokjes en riepjes. 3 soorten cassave en verpakt mocht ik hebben. En hij werd mijn distributeur. Ik moet alleen maar afgeven. En dan spreken we af wanneer mag ik ontvangen. Hij zegt, ik ga kijken, als ik heel veel geld heb, betaal ik je direct. Zo niet over een week, want ik ga distribueren. En dat had ik niet meer. Hij nam het af. Jammer dat die winkel nou gesloten is. Die meneer is overleden aan COVID. Dus ja, het contact is toen verbroken, want andere mensen hebben de zaak overgenomen met andere doelen. Dus ja. En toen had ik nog een paar mensen aan wie ik kon leveren. En ook geraste kokosnoot. Oh, dus dat is even gestopt. Ja, ik ben nu even gestopt met dat, want ik moest ook nog voor mijn benen opletten. Zeg mijn dochter, niet te hard lopen en niet veel bewegen. En de operaties kwamen er waardoor dat gedeelte ik heb afgesloten van, we kijken nog wat het wordt. Oké, dus we zien dat we in Suriname nog wat toch kunnen doen na het werk. Want alles dat hij deed, was je leerkracht. Ja, ik was leerkracht. En het weekend deed ik het. Ik had de hele familie bij elkaar gebracht. Man, en ook kinderen te verzorgen. Ja, ze waren op de universiteit. Ik zeg maar, willen jullie op de universiteit blijven zitten en makkelijk studeren? Kom helpen in het weekend. Ja, nou, hier hier niet. Maar hadden ze geen moeite mee? Nee, nou, want ze kregen geld, ze werden betaald. Oké. Heb je in het weekend gewerkt? Hoe lang heb je gewerkt? Dan geef ik je geld, want je hebt gewerkt. Maar bij mij ging het, wanneer ik hun in die groep had,
dan was ik zeker van de hygiëne. Dat ze hun handen wassen, dat ze een schort aan hebben, een jas aan hebben, handschoenen, neuskap, wanneer ze bezig zijn met de producten. En dat moest ik garanderen aan de persoon die de zou distribueren. Dat alles netjes is. En ik mag het weten, Ricky Stuttgart is mijn beste vriend. Ja, kritische man. Hij is zo kritisch dat ik soms een beetje boos word. Ik zeg maar Ricky, oh nog een beetje rekenen. Ik dacht no, te we ziekie. Wanneer hoor rekening niet. Dat moet gebeuren, dat moet gebeuren, dat moet gebeuren, dat moet gebeuren. En als je iets niet begrijpt, bel me op. Natuurlijk moet ik hem wat geven, want die man heeft gestudeerd. Ja. Maar het ging erom dat we een hele goede relatie hadden. Ja. En goede Waardoor- adviezen van hem. Heel goede adviezen, waardoor mijn product dus lang bleef. Verder had ik nog op het terrein zuurzak geplant. Ja. Maar niet die gewone zuurzak, die boeszuurzak. Ja, je sprak daarover. Ja. Dus dat kon ook dus, in zakjes gedaan worden. Dat deed ik ook. Ik leverde bij de drogisten. Hussein Ali had ik hier bij. Wat, die bladeren? Die bladeren. Ja, maar in zakjes van thee. Niet gemalen, heel. Maar ik deed ze in Maar zakjes. voor zijn, zijn we doen aan den blad. Die blad? Ja, den voor. Je moet ervoor zorgen dat het blad goed schoon gewassen wordt. En Ja. wat deden we? Ja. We hadden een drukslang. Net een slang die men gebruikt bij brand, maar Ja. kleinere. En we hadden een kleine vat en dan gaan we vandaag of morgen de bladeren plukken. Dan gaan we die boom eerst bespuiten met schoon water. Oké. Zodat die bladeren van de boom af gewassen zijn. Ja. En de volgende dag dan gaan we de bladeren plukken. Ja. Bij het plukken knip je dan de takken af. En dan worden ze in een loods gebracht. En dan worden ze daar opgehangen. En na 2-3 dagen, dan gaan we de bladeren afplukken. En dan hebben we een machine die bladeren niet gaan malen, maar gaan stuk bijten. Ja. Laten we het zo zeggen. Ja. En dan kun je het in zakjes doen. Want de mensen wilden geen poeder zuurzak thee maken, Ja. maar met bladeren. Net zoals met... Oh, dus dan ga je het gewoon gebruiken net als je thee thuis ja, net als gebruikt. hoe je het in, maar het zit in een theezakje. Ja. En dan gaan ze dat even... Oh, zij gaan het verpakken. Nee, wij verpakken. Oké. En daarvoor waren de studenten nodig. Oh. Die betaald werden Ja. in het weekend. Die moesten dan verpakt dagen. Oké. En waarvoor dient Die zuurzak, ja, de zuurzakbladeren? wanneer als je weet wat die zuurzakbladeren doen, was er nooit een kankerinstituut hier opgezet. Dat is de basis van kanker. Ik zocht verleden naar dat stuk. Basis van kanker? Ja. Wat meneer Stuttgart en nog een andere knap professor van de universiteit Ja. hier had ontdekt. Hadden ze maar zo een briefje gegeven, geen briefje, een document gegeven waar alles omschreven is. Ik zocht ernaar, maar ik vond ze niet meer. Ik weet niet waar ik ze heb gezet. Maar als je die zuurzak gebruikt, Ja. mag je bijna 80% zeker van zijn dat kanker wegblijft van je. Oh, dus eigenlijk kan je dat gebruiken als preventie. Als preventie, ja. Je moet zuurzakthee drinken. En zuurzakthee helpt je, want dan kun je lekker slapen. Dan moet iedereen zuurzakthee gaan gebruiken. Ja, maar men wil het niet. Men gebruikt die thee van oom Chinees. Wat we niet weten wat in die zakjes is. Mensen, we hebben het toch gehoord van mevrouw Chacot. Sang as zuurzakthee en een gewoon zuurzak die we prani wenyang normaliter. Nee, abus. Abus sunsaka. Dus bij Karen chestes zuurzaka. Ches sunsaka. Want die chestes zit in Yamen. Maar mensen die kanker hebben kunnen het ook gebruiken. Natuurlijk kun je het gebruiken, waardoor je een ander gevoel krijgt. Oké. Ik ken zeker 4 dames Ja. die borstkanker hebben gedaan. En ze werden er helemaal gek van. Ik heb er gezegd, gebruik zuurzak.
thee elke dag. Je weet dat je het al hebt, je gaat voor die behandeling, maar dat wil niet zeggen dat die kanker weg is. Je moet jezelf blijven beschermen. Ik ga dat stuk een keertje nog even opzoeken om het te laten lezen. Ik denk dat die professor Mannes moet zijn. Oké. Weet ik het niet, maar Stut gaat zeker. Ze zijn ook hele film komen maken op het terrein bij mij. Ja. Over die zuurzakbomen. Oké, we hebben zo'n 40 minuten al gesproken. Kan de mevrouw Chakot tapuan sani voeg bij eten, want we moeten lees baka eten. Maar we gaan afronden. Wel, Wat heb je aan die jongeren te zeggen? Ik heb aan die jongeren te vertellen van... Don't be afraid. Het gaat goed gaan met jou als je alles gebruikt wat je hebt gehad in de natuur van God in Suriname. In het buitenland is het niet anders dan wat je hoort is wat je hoort. Maar wat het is, dat moet je gaan beleven. En in Suriname moet je een beetje je verstand gebruiken. Dan ga je zelf zien dat het wel aardig lukt. Want, ik weet niet van anderen, ik ben naar zoveel landen gegaan. Ik heb Europa doorkruist. Het enige land waar ik nog niet ben geweest, omdat er een treinongeluk was, was Spanje. Ik ben naar Duitsland geweest, Nederland, België. Engeland ben ik ook geweest. En in Zuid-Amerika heb ik Brazilië afgereisd vanaf Belém tot naar Argentinië. Hebben we 12 keren gevlogen. Waarom deed ik dat? Nieuwsgierigheid. Mego lukusa den trawa edu. Dan me doe toe even boom. Oh, daarom die ervaring. Ja. Mego lukusa den doe, dan me doe toe. If aan een boom. Dat was sashi, maar if denk het wel, zij de minne kan doen in mijn eigen land. Ja. En dat is dat stukje dat we in Suriname missen. We kunnen moeilijk reizen. Want dit is met teshi naar Bribi. Ja. Tenoshi ino sabi. Ja. En dat gedeelte moet in Suriname aanwezig zijn. Weet je welke druif geweldig goed is in Suriname? Die babydruif, die bruine. Ja. Dat zie je praktisch niet meer. Niet meer. Maar het is geweldig gezond. Welke is die babydruif? Het is die kleine bruine. Het heeft een, ze zijn in een tros zo. Dat is zusterdruif, hè? Dat is die zusterdruif. Die babydruif hangt alleen. Oh, die zwarte. Die zwarte, ja. Die dorens. Ja, dat is die babydruif. Dat is geweldig. Het was veel in corona, toch? Ja, nog steeds. Ja. Hij bruin niet TV. Ja, maar je gaat erop kouwen, je moet erop kouwen. Je moet het persen en eruit zuigen. Zuigen, ja. En altijd verkeerd. Ja, en heeft de pitten erin, toch? Juist, dan moet je Oké. die pitten gewoon Oh, die is doorkomen. babydruif. Die is babydruif. Wat ik ook verleden heb gehoord op de radio, ik zag Maar wat kan je daarmee doen? een lekkere drankje maken. Wijn. Je kan ook wijn meemaken, maar ik maak er altijd een lekker drankje ervan voor 's middags. Wanneer het warm wordt, dan doe ik er ijs in en dan drink ik. Want ik was echt dol erop, hoor. Ja, er zijn weinig Je bomen. queens en ik kan Ja. papa. Dat Ik is zo heb nog je. 3 bomen op het terrein bij mij. Oké. Dus Nog steeds. nog steeds, ja. Die is er nog steeds. En laatst hoorde ik ook via de radio, ik zeg die arme mannen, dat mannen prostaatkanker krijgen. Ja. Weet u dat de oude mannen van vroeger geen prostaatkanker hadden? En weet Waarom? je waarom? Hun thee bestaat uit Congo Pompo. Weet je wat Congo Pompo is? Ja. Corona. Juist. En die andere plant met die makamaka. Makamaka. Ja. Ik ben die naam even vergeten. Die 2 combinaties koken en drinken. Oh, dus die kogopompu En die makadroifi. Die makadroifi plant. is die babydruif, toch? Nee, dat is druif. Ja. Deze maka is net zo klein. Volgens mij heb ik een boompje hier. Een makadroifi. Ja, maka. Oh, die is bijna als tomaat zo. Ja, dat Ja, want ik heb gehoord, is goed voor je urine. yes. Die makadroifi en die Congo Pompo samen. Oh, die mix. Ja. Oké. Ik heb een oudere man gesproken in de tijd en die heeft mij verteld dat de mannen veel meer een
dat gaan krijgen, Ja. omdat ze te strakke jockey dragen. Oh. Ze moeten die elastieke jockeys Van vroeger. nu niet dragen. Ja, die Vroeger van had nu. men, Ja, vonden voor je aan bien biggie. ja, sneezie Oh, maar nou de mij weer als Spaans aan niet. En dat maakt dat men veel een Oké. krijgt. Oké. Dat heeft de oude man me gevraagd. Want ik blijf vragen aan mensen, wat weet je van die plant? En toen heeft opa Jannie me verteld. Ja. Dat de maningre is, wat ik ja. Ik ben nu nou even kwijt. Net had ik het. Dan kunnen ze niet plassen. Ja, En ja. dan kunnen ze ook niet bij een vrouw gaan. Ja. Omdat ze die ballen te veel drukken naar Oh, boven. oké. Die bal moet hangen. Het moet luchtig zijn. Juist. Ja. Daarom had men vroeger van Rebecca een snee zonder een Die broek. is niet, ja. Ja. Was hij vrijer erin. Juist. Hij moet blijven hangen. Oh, maar nu met die boxershort en dergelijke. Dan blijft die bal ophangen en dan Oh, is het te dus warm. daardoor die prostaat. Ja, dan heb je veel meer prostaat. Last van prostaat. Oké, En oké. tegenwoordig is het mode. Hoe weer spannend. Ja, ja, ja. Dat is juist niet. Ja, we zien hoe die jonge jongens delen. Ja. En de kies, ja. Abellen. En dan gaan beetje sneezie broeken delen, bosje abellen. Dus dat is het. Maar oké, dan we hebben het gehoord van u. Uw advies aan de jongeren. En ik wil u bedanken dat u aan die True Media ruimte voor contact met mevrouw Chacot. En hoop dat u wel eens kan komen op zo'n luchtig Zeker gesprek. Dan moeten we zoeken de onderwerpen. Oké. Dank. Want ik heb nog heel veel in dat. Ik had een boekje van mijn moeder gehad, Ja. maar door verhuizen hier naar daar ken ik het niet van toen. Ja. Heel veel recepten. Ja. erin. Oké. Ik ga hem nog opzoeken, dan kan ik het even doorgeven. Ja. Want Want, er zijn nog meer artikelen oké. die de jongeren van nu moeten weten. Vooral met al die chemische stoffen die men tegenwoordig zet in de media. Ja. Want tegenwoordig heeft je aptranga bere, dat red je tablet. Je drink tablet. Alla net die tegels die was poep krontoli na chinso malasi. Dus krontolie en chinso malasi. Een lepel. Kokosolie Ja. en een beetje met En? nasi. Klaar. De ijsafiberen. Daar heb je geen last van Hartlevenheid. Nee. Oké. Maar ik drink krontoli. Ja, want misap eten dat ik ken toen ik klein was, dat mijn ma een beetje een baby, maar dat na tegen verkoudheid. Dat is malasi. Maar laat zien aan krontolie. Ja. Maar druppels. Ja. Probeer je de one spoon. Je Ja. drinkt maar heri spoon. Met- Krontoli na one spoon malasi. Oké. En dat je hebt die tegen Het hartlevenheid. stimuleren daarom. Oké, dus maar bijvoorbeeld zij aplas voor aanbijen en dat soort zaken dat die. Ja, het kan ze helpen, maar exact van aanbijen weet ik niet. Ja. Maar van aanbijen doet ontstaan, omdat men altijd hardlevig is. Ja. Ja. Dus als je drinkt krontoli na malasi, Ja. dan ben je een beetje ervan Goed te af. geholpen. Ja. Oké, jullie hebben gehoord. Hoe ik bataki naar mevrouw Chacot, de adviseur, de Sabi. Die hij praat, delen naar ono. Dat je tak mevrouw Chacot, sabon voor zijn dus om kom bakken naar mevrouw Chacot. Zeker weten. Oké. Zodra Iwan niet kan komen, als je meldde me nog. Mevrouw Jacot, nee, prani en dan nee, doe alles aan iemand. Dan moest er rustig mee kan voor te komen. Oké, nogmaals bedankt mevrouw Chacot. Het was een genoeg om met u te praten. Dus dan hoeft dat je, want dan lees je de bakken. Is goed. Voet tak naar mevrouw Chacot. Dank u wel. En voor